hebben het deze keer niet over het beroemde muziekstuk van Mussorgsky, maar we hebben het over de schilderijen van Peet de Smet, de IJsendijkse bakker die later schilder werd. Dit is Omroep Zeeuws-Vlaanderen. Mijn naam is Frans Brouwers. Naast mij staat Annemie, een van de dochters van Peet. Annemie, hoe is deze tentoonstelling tot stand gekomen? Toen mijn ouders waren overleden, hebben wij alle schilderijen die over waren meegenomen naar Middelburg. We hebben die daar opgeslagen en een hele tijd niet naar gekeken. Op een gegeven moment dachten we, ja, we moeten er toch iets mee doen. Toen was de 100ste verjaardag van mijn vader op 1 augustus 2018. En toen hebben we in 1 kamer alles, dus alle 104 schilderijen, van beneden naar boven, van links naar rechts, opgehangen en een echte opening gehouden. Dus wij hadden een galerie van de Centenario met familie, vrienden, drankjes en hapjes. En dat was in 2018. Dus nu, vorig jaar hing het er nog. Toen dachten we, ja, we moeten er toch iets mee. En toen hebben wij bedacht, we willen het wel graag terug naar de bron, naar de wieg. Of, nou ja, in ieder geval wilden we het beschikbaar stellen voor mensen in IJsendijk en omgeving. En toen was het een kwestie van organiseren en toen kwam Bert van Gelder om de hoek kijken. Ja, gelukkig kwamen Bert en Ria van Gelder om de hoek kijken, want zonder Bert en Ria was het absoluut niet gelukt. Bert, even kort, hoe heb jij een en ander op de rit gezet? Het is zo dat we het genereuze aanbod kregen van de familie de Smet, dat de opbrengst van de dag, dat die gedeeld wordt tussen de familie en de stichting Levend IJsendijken. En we hebben dat geld hard nodig voor de kindervoorstellingen die we jaarlijks organiseren. Dus we zijn heel erg blij met de familie de Smet, omdat ze 50% van de recetten aan de stichting geven. En dat wordt gebruikt voor het kindertoneel van IJsendijken. En om dan terug te komen, het blijft bij de bron. Ook dat is een IJsendijkse aangelegenheid. Zeker. Ja. Annemie, we staan hier voor een prachtig zicht op IJsendijken. Maar mijn vader heeft niet alleen zichten op IJsendijken gemaakt, maar heel veel meer. Zullen wij eens een wandelingetje maken langs de schilderijen? We staan hier bij, zullen we het noemen, de categorie IJsendijkse plaatjes. Ik zie wat herkenbare plekjes. Zeker, ja. Ik zie een bekend huis in IJsendijken. Dat is op de markt. Dat is het gouverneurshuis. Werd of wordt het genoemd. Dit is de ingang van de protestante kerk, zoals wij dat altijd noemden. Ja. En dit is het Boerenverdriet. Het Boerenverdriet, een prachtige landweg en mijne. Ja. Net buiten IJsendijken. Hier zien we nog allemaal hele mooie schilderijen. Ik pik er eentje uit, want we kunnen ze niet allemaal bespreken. Nee. 104, dat is te veel om op te noemen. Maar deze twee, die hebben wel dat zijn wel bijzondere plekjes. Ja, het is zo. Dit is de Verlaatbrug in de buurt van de piramide. En dat was een van de lievelingsplekjes van mijn vader. En hij ging ook bij de boeren, ging die boodschappen. En als hij dan in de buurt van de Verlaatbrug kwam, dan ging hij daar altijd even zitten of even rondlopen. En daar heeft hij dus ook verschillende keren de Verlaatbrug geschilderd. En in de buurt van de Verlaatbrug over de Lieën heb je natuurlijk ook nog prachtige kreken. Ja, en kreken, hij was sowieso erg gek op het Zeeuws-Vlaamse landschap en zeker ook op kreken. De paarden en IJsendijken mogen natuurlijk zeker niet ontbreken. Nee, en zeker niet sinds het begin van de organisatie van de Folkloristische Dag heeft het Zeeuwse trekpaard natuurlijk heel veel aandacht gekregen. Niet alleen voor toeristen en Zeeuws-Vlamingen, maar mijn vader die was er echt heel gek op. En een Zeeuwse knol is natuurlijk ook fantastisch om te schilderen en te tekenen. En over Zeeuwse knollen gesproken, je vader had iets met, niet alleen met paarden, maar ook met andere dieren. Ik loop meteen even door. IJsendijkse plaatjes hadden we het over, maar een olifant in IJsendijken, dat lijkt me vrij sterk. Toch is het echt gebeurd. Ik weet het zeker, want het staat achterop. Dit was in 1932. Mijn vader was toen, hoeveel was hij dan? 14.
Dit is het uitzicht wat wij hadden vanuit de winkel. Dit is de schuurdeur. Dat was in 1932 de deur van de Lausanne. Later was het de deur van de limonadefabriek van Bruinhogen. En nou van En van La Porte d'Or later. Maar mijn vader heeft dit echt zien gebeuren. Hij heeft daar een olifant uit die deur zien komen. Want die olifant die was daar gestald. Maar we weten niet om welke reden. Of het een circus was, een kermis of iemand die de dorpen langs ging met een olifant. En 1932 kan ook als bezienswaardigheid. Toen kon het waarschijnlijk nog allemaal. Maar een olifant in IJsendijken, het is een prachtig plaatje. Ja, ja. Er is een tijd geweest dat er een heuse treinverbinding was in IJsendijken. Een tramverbinding richting Gent, maar ook richting Filipijnen en verder. En daar zien we hier 2 plaatjes van. Ja, de Pyramie, dat is toch wel echt een bijzonder gehucht in de buurt van IJsendijken. Pyramide. En daar was een tramstatie, zoals wij dat noemden. Dat was een wachtlokaal voor de tram. En heel interessant voor mijn vader om dat vast te leggen. Peet schilderde niet alleen maar IJsendijken en omgevingen, maar ik zie hier ook wat meer buitenlandse prenten. Ja, dat klopt. Ze gingen vaak wel in Frankrijk of in de Ardennen op vakantie. En hij kon het nooit laten om dan toch even een schetsje te maken of een schilderij of een tekening. En meestal werd het thuis uitgewerkt. Maar hij was gek op Franse landschappen ook. En dat wou hij heel graag vastleggen en dat is best goed gelukt. Als we aan Peter Smet denken, denk aan de bakkerij, de kruidenierswinkel, de drogisterij. En later wordt hij kunstenaar. Hier staan we in een schilderijtentoonstelling, maar als ik dit schilderijtje bekijk, dan zie ik wat meer kunsten. Ik kan me herinneren dat je vader ooit een IJsendijks volkslied schreef met een tekst in de trant van en de bloemen zijn het mooiste van al in de vensters of iets dergelijks. Ik zie daar een boek liggen, maar ik zie ook muziekinstrumenten. Wie kent niet het beroemde duo Melkbrood? Hij speelde samen met Herman van Lierde muziek. Is een dikke, is een mooie stad met een te petit Paris. Als je komt word je er botsbier. Ja, het is jinder wat of wie. Bij de meulen, de vesten, een ravelijn. De mensen zijn goed gezind. Het café schenkt een lekkere pint. Het is een zalige rust die er vindt. Bij de kerken, de markt, het museum erbij, doet het uit er stille gestaan. Maar het mooiste van al zijn de gevels met bloemen eraan. Ja, ons stadje bestaat al 1000 jaar, geloof me, het is echt waar. Is het water soms wel eens vergaan, maar toch altijd weer opgestaan. En prins Maurits die zag het wel goed in de tijd, hij vocht toen met veel beleid. Ja, hij legde een vesting aan, en de Spanjaard bleef buiten staan. Waarom hebben we nog altijd die schone markt, die is van ons stadje het hart. Maar het mooiste van al zijn de gevels met bloemen eraan. Na de woelige jaren van 1604 kwam toch nog de rust naar hier. Ja, dat duurde zo'n paar 100 jaar. En Napoleon die was toen daar. De verladerige in de piramide doen denken aan de tirannie. Ja, die brugge is nog te begaan. De piramide is niet blijven staan. Dat is jammer, want het was toch het kikken waard. Maar alles wordt nooit gespaard. Maar het mooiste van al zijn de gevels met bloemen eraan. In het jaar 1837 kwam de muziek, een heel muzikale kliek.
kreeg de naam geduld overwint. Het werd door heel de bevolking bemind. Een schuttersvereniging werd opgericht en op folders die deden hun plicht. Wel zo'n 50 cafés waren hier en die schonken het bier met plezier. Ook veel andere clubs die werden geboren onder deze Dijkse toon. Maar het mooiste van al zijn de gevels met bloemen eraan. Ja, ons stadje was wereldberoemd, dat is waar de stallen de Dobbelaar. In de beuter van onze fabriek ging de grijns over, dat was uniek. Maar het allermooiste wat ik zag was de folkloristische dag. Klein Parijs loopt dan hartstikke vol, iedereen geeft de meeste lol. Ja, dat moet zo blijven als het even kan, want daar houden we allemaal van. Maar het mooiste van al zijn de gevels met bloemen eraan. Het jaar 1970 een kwaaie tijd, annexatie werd toen een feit. De gemeente hield op te bestaan, ja, Oostburg dat klampte ons aan. En iedere IJsendijkenaar die vond dat maar ernaar. Maar er was niks meer aan te doen, dus weg was die tijd van toen. Maar van binnen in ons aller hart, daar blijven we apart. Maar het mooiste van al zijn de gevels met bloemen eraan. Een aap, een leeuw, een reiger en weer een olifant. Dit is vast niet in IJsendijk. Het lijkt me eerder de tuin van Ede. Nee, maar toch, het is de tuin van mijn ouders in de Nassaustraat. En degenen die er wel eens zijn geweest, die herkennen de tuin ook. Ze herkennen de vijver. Het geheel klopt. De duiven hingen er en de poes zat er, maar de rest heeft hij zelf erbij bedacht. En toch weer die olifant. En weer die olifant. Hij had echt iets met olifanten. We staan hier naast een heel bijzonder schilderij. Als we goed kijken herkennen we de graansilo van Breskens. Maar verder doet het een beetje vreemd aan. Een zeeman, een half stuurwiel, een meeuw ervoor. Hier zit vast een verhaal achter. Er zit zeker een verhaal achter. De man op het schilderij is mijn vader. Je herkent hem ook echt. Het is een redelijk goed zelfportret. Hij heeft zichzelf geportretteerd als John Maynard. En John Maynard was een stuurman die op het Eriemeer voer met een schip vol passagiers, maar ook terpentijn. En het schip vliegt in brand. En de stuurman heeft aan het stuurwiel gestaan, brandend op de kust gevaren en zo alle bemanning en alle passagiers gered. Maar hij zelf is daarbij omgekomen. En mijn vader vond dat een heel belangrijk gedicht. Dat kon hij helemaal uit zijn hoofd. En op ieder feestje of iedere gelegenheid zeiden wij van: pa, doe even John Maynard. En dan deed hij John Maynard. Maar het was ook voor hem, was het verhaal meer dan dat. Het was voor hem echt een voorbeeld.